Voordat er woensdag gestemd kan worden, worden een dag voor de verkiezingen alle stemlokalen opgebouwd. Vaak wordt dat gedaan door de buitendienst van een gemeente. En zo ook in de gemeente Sluis, waar Martijn samen met zijn collega's dinsdagochtend volop in de weer was om alles op tijd af te krijgen. Het staat allemaal klaar, daar zo. Dan is het sluis, 2 bussen, 3 hokjes en 2 wegwijzers. Martijn, is dit nou leuk werk? Tuurlijk, dit is het leuk werk. Komt niet al te vaak voor, dus het is gewoon een keer wat anders. Voor afwisseling van de werkzaamheden is heel leuk. Zit alles erin? Even controleren. Volgens mij nog niet. Een loopplaat voor in Sinterkruis. Wat hoort die hierbij? Heeft 1 loopplank voor minder invalide. We hebben er hier 3, dus dan is deze voor ons. Ja, daar ben ik het mee eens. Waar zijn we nu naartoe onderweg? Dan gaan we naar de eerste locatie en dat is het multifunctioneel centrum in Sluis. En is dat een groot stemlokaal? Dat is de grootste die wij vandaag moeten doen. Het zijn 3 stemhokjes als het goed is die we moeten zetten. Kijk, locatie 1. Goedemorgen. Waar mogen ze komen, Kevin? Voor mij hier tussen tussen die 2 deuren in zijn. Gaan we ze uitlaaien? Ja, mogen naast elkaar. Dat is de onderkant. Dit. Ja. Tot donderdag. We gaan nu naar de volgende locatie en dat is Sinterkruis. Dat lijkt me geen heel groot stemlokaal. Nee, dat is een dorpshuis in Sinterkruis en dat is een wat kleinere locatie als hier in Sluis. We moeten maar 2 hokjes zetten. Nu hebben we dan zometeen 2 stemlokalen gehad. Hoeveel doe je er nou op een dag? In totaal rijden we met 4 teams rond door heel de gemeente Sluis. En iedereen moet ongeveer 4 locaties voorzien van stemhokjes. Heb je nou een strakke planning op zo'n dag? Het valt mee, de strakke planning. We lopen op schema, keurig op schema. We hebben er nu nog eentje hierna te doen in Ede en dan vanmiddag om 1 uur nog 1. Dus rond een uur of 2 hebben we alles neergezet, denk ik. En dan weer terug naar de orde van de dag. Dan weer terug naar de orde van de dag, de normale werkzaamheden weer terug uitvoeren. Nou, dat is toch geen route in het eten gooien, hè? Ik denk het wel. Ik zag een auto staan, dus ik dacht dat is goed. Ah, kijk, daar hebben we niemand, denk ik. Eén plankje laag voor de minder valide. Dan gaan we teruglaaien en Sluis voor de volgende locatie. Ja. En nu even wachten tot er binnen plek is en dan voor de volgende locatie op de bus leggen. Nou, dan gaan we eerst om een bakje koffie, collega.